Sumo talaga smoke. Welcome to the family, niggas. Nee, fuck. Ik is moe van jullie. Wat er nou excuses maakt. Moe van jullie. Jullie weet wat ik in staat. Moe van jullie. Play gewoon niet binnen in je baan. Moe van jullie. Gaat ik aan nou evil na. Yo, evil doen. Dan moet zij ook weet nou na. En als ik nou gekom het, raak ik nou net beter na. Ik beet het ding, ik vreet het ding. En dat is nou een minus. Nou moet zij ook weet, ik zie jouw brain en supply na. Ik is nou net streken jij in wat dan nou veel supply na. Ze kon me nou niet die, ik is nou survivor. En als ik nog kom met try me a motherfucking new. En als ik zo is, moet zij video bodies all over the news. Dan word ik jou nog beter, hou gewoon nou niet vast, damn. En als ik nou niet zo is, wil zij ook nog fucking damn. Van de summer slams, dan word ik jou nog aan het rand. En als ik nog een wijze, dat ik nou niet aan het brand. Ik voel het nou niet af, van ik moet het en ik paf. Van ze weten die is wat, als ik nou kom als het kak. Hulle sê my los het daar. Moe gaan nou van praat, moe gaan nou van kak maak, moe van al die haat. As het jelly wees, soos jy moet nog weet, ek wil nou tyd vat, tyd maak, wil uitpraat, wil syfkap, want is my baan en is hoe is. Moet sy ook nou weet, die niggas rootless. Ek ken nou die goedes, want sy weet, nee, ek glo dit. Ja, ik weet dat ik move nou. Zoals ze me nog weet, nee, fuck al let excuses. Van ik daal aan nou mijn eigen ding, ik blij aan op die move. Ik is in die pakken, die doet dat, hoe kan ik nou verloos? Ik is heel te diep, van zij wil weet. Nou is zij een, yo, nou lijkt ze aan die Alzheimer's, van zij blijven giet. Ah, kijk je zij, kijk je way. Fuck met mij, die zal anders krijgen, want zij me ook nog weet. Die goed is easy nou van mij, ik doe het gemakkelijk. Met een smile op mijn face, zo ik gelachen. En als ik zo is, moet ze weten, het is gemakkelijk. Ja. Ik zeg, hold up, wait. Kijk goed changing nou die pace. Als ik zo is, moet ze weten, ik moet aan harder als een face. En ze weet, voor mij moet zij nog krijgen, ik kan het lijten. Die is hoe ik mij bewijs, hou hoe vast die is die taste. Ik geef jou nog net die smaak, kun je naar je kan ze krijgen. Ik is jammer voor mijn woorden, jammer dat ik gevloek het. Jammer dat ik nou het noem, want zij wil het bedoel het. En als ik nog kom, en dan tot ik nou net die bullets. En ze me nog weet, nee fuck, en ik approve het. Nou moet zij ook weet, nee die noemt ik approve het. Ze komt naar mij toe, en ze weet die is en nodig wat ik maak. It's in charge. Basic lines and ze weet dan with match. Welcome to family, niggas. Dat is wat jullie niet happy. En als ik nog kom met, als ik een nigga wat nog breekt. Maar ze weet ik is in de mind, ik zei headache. Hou er nou niet vast, van ik doner het nou hectiek. Nog een hittrick, boy ik ga voor mijn goals. Want je moet nog weten, nou fuck ik wil het nou. Ik wil het fucking own, ze is de owner van de shop. Als ik nou niet zo is, zijn mijn niggas kallen me stop. Na je granny klok, in de wiet, ik is mijn kok. Ik zei headache, ik had nou niet wijs dat ik is jouw hartklop. Zeg mijn moeder, zo zeg je aan. Zeg mijn moeder, zoals jouw spraak. Kijk jouw broeder, ik moet nog weten, ik breng je smaak. En als ik zo is, moet ze weten, ik op het zaad. Mijn beter is 100, Jonas low. Zij moet weten, one of the days gaan ik blow. Ik vat mijn tijd. Want succes is strictly on the watch. En als ik nog kom, het moet zij weten, ik wil het bas. Alles zeggen me, ja, dat je staf. Ik zeg het niet, ik ga je nog verras. Zij moet weten, zij moet meten. Zij moet weten wat ik bedoel, ik wil het keep. Ja, dit is mijn lang. Zij moet nog weten. Ik je aan die brand, smaak je opgenie. Want bij mij is het is nou net de optie niet. And welcome to the family, niggas. Ja. Zo wordt jullie gesmokt. Hoe jullie lachen van mij. Dat is lach. Alles is lach. De beats, alles. Zien zij. Ja, man. Jullie moeten nog power op. Dus Power Rangers. Wacht. Zoom toe. Shit.
Fuck.